Hoi. 40 jaar in de woestijn. Kun je het je voorstellen? Zo lang in de grote droge woestijn. Nou, ik kan me best voorstellen dat je dat op een gegeven moment echt goed zat bent. Maar goed nieuws voor het volk Israël. Het einde is in zicht. Vorige week hoorden we al hoe er spionnen waren en dat ze naar Jericho gingen. Om te kijken van, ja, hoe groot is die muur, hoe dik? Nu is het eindelijk zover. Het volk gaat het beloofde land in. Ze gaan Jericho innemen. Zo gaat het volk op weg. Die hele stoet met tenten en mensen. Op weg naar Jericho. Op weg naar het beloofde land. Maar er is één probleem. Een groot probleem. Want tussen het volk en het land ligt een rivier. De rivier de Jordaan. En ze kunnen hem niet oversteken. Tenminste, niet met z'n allen. Ja, hoe nu verder? Ze zijn het beloofde land nog niet in of houdt het nu alweer op? Moeten ze weer terug naar de woestijn? Het lijkt onmogelijk om door te gaan. Maar dat is het mooie aan God. Want bij God bestaat onmogelijk niet. Bij God is er altijd een weg. En God zegt tegen het volk, zegt tegen Jozua, ja, stuur priesters met de ark van het verbond het water in, de rivier in. Het is nogal wat een snelstromende rivier om daar zomaar in te stappen. Maar de priesters doen het. En wanneer ze daar in het water staan, stopt de rivier met stromen. Het wordt droog. Ze kunnen allemaal, iedereen van het hele volk, kan gewoon met droge voeten het beloofde land binnengaan. Het is een wonder. Onmogelijk natuurlijk. Maar het gebeurde. Wij hebben ook vaak moeilijke dingen. Dingen die soms echt heel moeilijk lijken. Soms zelfs onmogelijk. Maar bij God bestaat het woord onmogelijk niet. Bij God is altijd alles mogelijk. Dus, wat je ook gaat doen. Denk nooit, dit gaat niet lukken. Dit kan niet. Nee, doe het. Ga het proberen. En doe het samen met God. Want met God is alles mogelijk. Vraag hem om hulp, want bij God is alles mogelijk. Zing nog een mooi lied. Zing lekker mee en wij zien elkaar volgende week weer. Tot ziens. Doei. Je voelt me in de zon, je ziet me in de maan. Je ruikt me in de bloemen die thuis op tafel staan. Je kunt me zelfs proeven, eet maar eens een vrucht. Je hoort me in het fluiten van de vogels in de lucht. Ik ben het begin en ik ben het eind. Ik ben er altijd al geweest en zal er altijd zijn. Nergens ben ik niet, ik ben overal. De maker van het leven, de God van het heelal. De maker van het leven, de God van het heelal. Je ziet me in het mos, je ruikt me als het regent in de geuren van het bos. Je proeft me in de honing, zo heerlijk en zo zoet. Je hoort me in de stilte, luister maar eens goed. Ik ben het begin en ik ben het eind. Ik ben er altijd al geweest en zal er altijd zijn. Nergens ben ik niet, ik ben overal. De maker van het leven, de God van het heelal. De maker van het leven, de God van het heelal. Ik ben het begin en ik ben het eind. Ik ben er altijd al geweest en zal er altijd zijn. Nergens ben ik niet, ik ben overal. De maker van het leven, de God van het heelal. De maker van het leven, de God van het heelal. Me leren kennen, misschien toch wel het meest, wanneer je in de Bijbel over Jezus leest. Want hij is mijn zoon en ik ben in hem. Dus als je hem leert kennen, weet je wie ik ben. Als je hem leert kennen, weet je wie ik ben. Als je hem leert kennen, weet je wie ik ben.